heeft in Soesterberg 81 nul op de meter woningen gemaakt. Woningen met een nieuwe schil. Dus er wordt een bestaande woning, wordt een nieuwe woning omheen gebouwd. Een nieuw dak, nieuwe gevel en zoals jullie kunnen zien met een energiemodule. Via het dak, de PV-panelen, wordt de energie opgewekt. Via de systemen die in deze module zitten, wordt er warm tapwater gemaakt voor in de woning en ruimteverwarming. En wat het zo uniek maakt, is dat dit in Nederland helemaal nieuw is. Nieuw is vooral de aanpak die nul op de meter aantrekkelijk maakt voor alle betrokkenen. Nou, wat het zo bijzonder maakt is dat er een businessmodel aan de grondslag ligt, waardoor het mogelijk is voor huurders in het sociale huursegment om met gelijkblijvende woonlasten een gerenoveerde woning te krijgen. En dat het voor de corporatie mogelijk wordt om dit bezit op deze manier weer te renoveren voor een periode van 40 jaar. En daarbij de bouwer voor 40 jaar lang verantwoordelijk is voor de garanties en de prestaties voor de woning. Deze woningen presteren boven verwachting. Het kan nu gewoon, dus vanaf nu zouden we eigenlijk energie-neutraal moeten kunnen bouwen. Eigenlijk moet ieder gebouw zijn eigen energie opwekken. Het is niet alleen de energieprestatie die telt bij BAM, ook de thema's afval en materialen. Voor ons ligt dus focus eigenlijk nog weer een stapje verder, wat nog niet in de meeste methodieken goed naar voren komt. Die circulariteit bijvoorbeeld, toch die grondstoffenproblematiek oplossen. En ik denk dat we daar ook heel erg sterk in zijn. Want een van de belangrijkste dingen voor ons ook is, we hebben ervaring opgedaan bij een aantal van dat soort projecten, zoals gemeentehuis in Brummen. En nu een next step bij paviljoen op de Zuidas voor de ABN AMRO. En vooral het ook Europees uitrollen. Dus dat is in ieder geval de next step. Dus wij helpen onder andere in Spanje en in Polen bouwers om met hetzelfde concept aan de gang te gaan.